Ik sta hier voor een café, we gaan beginnen, want hier wordt vanavond de liefde gevierd door 4 verschillende studieverenigingen. Het schijnt dat je hier de liefde van je leven kan vinden. Een ideale plek voor een vrijgezelle jongen als ik. Ik heb er zin in, dus laat ik me gauw op jacht gaan. Wij zijn van Students for Students. Dat is een goede doelenorganisatie die ieder jaar een onderwijsproject in West-Afrika ondersteunt. Het feestje is al aardig op gang, zie ik. Waarom is het feestje hier in Café We Gaan Beginnen? Omdat Café We Gaan Beginnen is ons stamcafé. En 10% van alle drankopbrengst gaat hier naar ons. Ik heb op mijn gezicht een groen hartje getekend. Dat betekent dat ik vrijgezel ben. Dus ik hoop dat het wat makkelijker maakt om een meisje aan de haak te slaan. Ik ga mijn best hiervoor doen. Wat heb jij gisteren met Valentijn gedaan? Lekker op de bank gezeten, een beetje chillen, filmpje kijken. In je eentje? In je eentje, ja. Mijn moeder helpen verhuizen. Je moeder helpen verhuizen? Heb je niks gedaan met een leuke jongen? Nou, mijn vriend was ook mijn moeder helpen. En daarna zijn we naar mijn broers huis gegaan om zijn katten passen. En toen was het nog wel romantisch. Ik heb wel dingen gedaan, maar niet iets Valentijns gerelateerd. Ja, gedacht aan mijn vriendin en dat was het. Ja, het is lat relatie dus. Oh echt? Waar woont ze? Zweden. Dat meen je niet? Hebben jullie niks leuks gedaan gisteren? Nee, ze zitten in Zweden, gast. Stel je voor, je had wel iets gedaan met Valentijnsdag. Wat zou je dan hartstikke leuk vinden om te doen? Wat zou je echt... Ja, ik weet niet. Ik heb echt niet zoveel waarde aan Valentijnsdag. Gewoon een lekker avondje met z'n tweeën. Gezellig uit eten, filmpje. Eigenlijk klinkt het ook heel cliché, maar we hebben gewoon best wel een leuk leven. Je mag alles zeggen. Dat hou ik liever privé. Oké, dan gaan we niet online zetten, denk ik. Hey, en wil je nog wat leuks tegen je vriend zeggen voor de camera? Dat ik heel veel van hem hou. Volgend jaar naar Bali. Gewoon dat ik hem heel erg leuk vind. Nou Sandra, ik hou er veel van je. Je bestaat hier helemaal geen kut van, maar dat maakt niet uit. Wat? Ja. Wat? Mijn grote liefde, die hou ik en dat is mijn biertje. En nu ga ik lekker naar mijn bedje toe.